Jacques Pullers. Ik ben simpel. Ik hoor het fluitje. Jacques heeft de gashendel al los volgens mij. Ja, je kunt echt... Jacques heeft de gashendel los. En daar komt het team Pullers aan. Daar komt het team Pullers aan met Jacques en zijn groep. Geweldig Jacques. En dan gaat hij. Ho, ho, ho. De tijd kan het niet bijhouden. Zo gaat hij. 4 seconden, 5 seconden. En Jacques zit in het bos. Ho. En Jacques is een thuiswedstrijd. Hij woont hier om de hoek. En hij weet precies hoe hij moet gaan. En we zullen zien waar hij gaat. En Jacques gaat heel hard. Zie je hem hangen. Zie je hem hangen. En zie je de groep hangen. Allemaal in de groep. En dan gaat hij. Oh, wat mooi. Wat mooi. En kijk, hij verliest geen tijd. Hij verliest geen tijd. Hou die tijd in de gaten. Er zitten nu 25 seconden. 36,5 is tot nu toe de snelste tijd.